Nou, mensen zijn verbijsterd. En er gebeuren hier dingen die echt het daglicht niet kunnen verdragen. We worden echt als werkvee gezien. Als je ziet hoe de laatste tijden met mensen omgegaan wordt. Het is onvoorstelbaar. Het is onvoorstelbaar. Van de morgen om 11 uur samen de werknemers van de Frieske Sien gaan voor de parten van het bedrijf. De staking is spontaan ontstaan, maar wordt wel stieper door de boen. Juist de Jong wie er nog een bijeenkomst met de maaiwerkers. En door hier het vakboen een vervelende maaidealing. Ik heb helaas de leden moeten zeggen dat wij er niet uitkomen. Dat wij geen sociaal plan kunnen afspreken met de werkgevers omdat het bod volstrekt te mager is. En de mensen hebben hier gezegd, dat pikken we niet, wij gaan in actie. Nevens de werknemers biedt het bedrijf fjesten te min. De directie wil net meer dan 10% op de WW-uitkering. Maar nevens het vakboen mankeert er nog wel meer aan het sociaal plan. Ander probleem is dat er nauwelijks een traject van werk naar werk wordt geboden. Mensen krijgen nauwelijks scholing, er is geen outplacement. Dus op de arbeidsmarkt van vandaag moeten mensen zichzelf maar zien te rooien. 2 jaar wie er ekkelang grote reorganisatie bij de Frieske Sien. Doe verleden uiteindelijk 124 mensen haar een baan. Maar doe wie er wel een beter sociaal plan, zoals is de werknemers. En dat maakt weer. Die regeling wat je leidt, nevens wat wij voor 2 jaar krijgen, nee. Die komen wij net mee, nee. Als er nog bij spreken bijzetters wordt, nee, die komt net meer voort, die 10%, nee. De staking had effect. Aan het eind van de morgen gaat de directie opnieuw importeren maar de vakboen. En dus gaan de werknemers ook weer aan de slag. Maar als dat ze bloedt, hing het af van het onderhandelingsresultaat. Ik zie hier dat de mensen actiebereid zijn en actiebereid zijn gebleven. De toezegging om met ons in gesprek te gaan is voor de mensen nu aanleiding geweest om weer aan het werk te gaan. Als het gesprek niet oplevert wat opgeleverd moet zijn, dan gaan mensen weer naar buiten.